Lieve mensen, een bar en boos jaar hebben we achter de rug. Bijna, hè? We hebben nog 8 dagen te gaan. Maar dat was toch wel heftig allemaal. Hè? In het begin zaten we in een science fiction film. Dachten we, wow, dit is wel heel uniek wat we nu meemaken. Maar naarmate het dus erger werd, serieuzer, begonnen we de pest in te krijgen. Nu is het zo met de derde lockdown dat iedereen heeft een kort lontje. Ik heb het over de stad, hè. Ik heb het niet over het platteland, want dat weet ik niet. Maar hier begint iedereen een kort lontje te krijgen. Trekken mensen zich terug, zijn angstig, zien het niet zo zitten. Maar er komt natuurlijk altijd, zoals onze koning ook zegt, licht. Het licht gaat schijnen. Alles verandert. Niks is gefixeerd in het leven. En wij gaan ervan uit dat de grote koppen, de grote virologen, de alles wat oog is en loog is, gaat voor ons een virusbestrijder vinden. We worden allemaal gevaccineerd. Daar wil ik het graag over hebben, over het vaccineren. Ik behoor bij de kwetsbare oudjes en ik heb zoiets van, ik kan dat woord ten eerste niet meer horen, want ik ben niet kwetsbaar. Ik ben krachtig, ik ben vol levenslust en het lijkt mij het beste dat jongere mensen eerst het virus krijgen dan de zogenaamde kwetsbare oudjes. Laten we denken aan mensen die nog een heel leven moeten opbouwen. Mijn vraag is dus, mogen wij oudjes, als je dan wil zeggen kwetsbare oudjes tussen neus en lippen door, mogen wij niet rustig sterven? Mogen wij niet dood? Moeten wij steeds maar weer gered worden? Daar ben ik dus wel op tegen. Ik heb zoiets van, geef het aan anderen, daarna kom ik wel. Als ik het eventueel neem, weet ik ook nog niet. En ik wil jullie ook mijn emoties geven. En dat is de liefde om hier doorheen te komen. En kerstavond met z'n drieën of met z'n vieren, het maakt niet uit. Als het maar met liefde gedaan wordt. Misschien is het wel beter dat er geen grote kerst is met al die families waar ruzies zouden kunnen ontstaan. En narigheid en iedereen op eieren loopt. Misschien deze kleinheid kan een grootsheid betekenen voor ons allen. Ik schenk jullie mijn liefde, mijn kracht en mijn glimlach voor 2021 en alle andere jaren die zullen volgen.